best in te Bannet. Banneholt. Vastelovenskunst. Tenminste, toch ga ik vanuit. Ik zal wel eens aanbellen. Dat we een aantocht zien. Ja. Een metamorfose van kerstboom naar carnavalsobject. Want er is wel uitingen van de vastelovend in Limburg, maar dat is over het algemeen zeer bescheiden. Een verdwaalde slinger of een postersje achter de ramen. Maar bij de familie Wetsels hebben ze het goed aangepakt. Ik wil wat. Er moet immers van wie het komen. Ja. Is ook een behuurlijk huis. Ah, kijk. Sorry, ik was boven aan het werk. Oh, hoi! Dat is heel lang geleden. Sorry. Ja, heel lang. Heel lang geleden. Ja. Wist ik, Pascal? Ja, ik ben Pascal. Maar dan moest ze me even helpen. Ik heb vroeger bij de provincie gewerkt. Ja? Heel vroeger. Ja? En daarvan heb ik wel eens een keer met contact gehad. Oh. Ja. Oké. Was is dat echt heel telefonisch, face-to-face? Jee, volgens mij vooral telefonisch. Oké. Ja. Ja. Goh. Ja. Nou reden we hier door te Bannet. Te Bannet. Ja, en ik zeg net tegen de lui toes, ik zeg van, we komen bij ons omzwervingen nou wel wat carnavalsuitingen tegen. Postertje achter de ramen, een beetje een voorzichtig slingertje. En dan rie ze hier door het dorp en dan zie ze En dan is het dat. Ja. wat's gebeurd. Ja, nou, er is op zich helemaal niks gebeurd. We hebben deze boom... Vindt het goed? Zal ik heel even een jas pakken? Ja, Ik heb het echt, pak even een jas, Ik heb Pascal. het koud. Ik heb het koud. Oh, kijk de. Oh. Nou, we hebben deze boom Nederlijn gemaakt. Een vriend van ons, die ook hier in het dorp woonde, die hebben hem vorig jaar bij hun op de hoofd gehad. Ja. En ik vond hij zo leuk dat ik zag van, nou, ik wil hem ook wel heel graag volgend jaar. Dus die hebben hem geboet. En een vriend van ons samen met zijn oudste dochter voornamelijk, op de steigers. Planken in elkaar en het wordt gewoon bekeken van, wat wordt het? Ja. En toen zagen we van, nou ja, het is eigenlijk zon. Wat we altijd met ons kerstbomen doen, dat doen we nu ook met deze boom. Tot en met de Pasen blijft hij staan. Dus het werd een carnavalsboom, het werd een verjaardagsboom en het werd met Pasen nog een paasboom. En dat werd er voorzichtig afgebroken voor de volgende keer. En afgelopen zondag hebben we hem versierd als carnavalsboom. Maar gij ze dit dus echt iedere keer weer op Ja. elkaar halen? Ja. Weer de plankjes dan genummerd of zo? Of Nee, maar ze zijn nu ook. Dit is een andere vorm dan vorig jaar. Dit is niet van tevoren werd bekeken van, oh ja, dit, hè, nummertje 1 bij nummertje 2. Nee. Dit is gewoon de creatie van Joep en van Teun. Ja. Teun is de oudste dochter. En die hebben met name de hele boom in elkaar Die Nanse dochter. Nee, we hebben geen kinderen. Nee, dat zijn vrienden van ons. Van die En vriend, hebben- ja, die wordt je dus dat voorbeeld gezien had. Ja. Zo van, dat vinden we ook leuk. Ja. Ja. Het is... Ja. En wat we gedaan hebben is... Ja, die ik heb- kleurtjes, had je die gewoon allemaal in huis? Die hadden de kinderen allemaal in huis. Ja, dus een verzameling van spullen van hun vooral. Ja. Ik heb de krullen en de slingers en iets van lampjes, want de andere lampjes zijn helaas allemaal kapot. Die zijn gesneuveld met de kou, denk ik, in de kerst. Ja, dus dat is het eindresultaat van de carnavalsboom. Het eindresultaat mag er zien. Dankjewel. Nou, wat wel heel leuk is, is dat ze... Pas op, er gaat volgens mij... Oh nee, ik wou zeggen, mijn maan komt eraan. Maar, wat ze hier gedaan hebben in het dorp is... Carnaval gaat natuurlijk niet door. Nee. Dus de boemeleren hebben bedacht van... Nou, als alle jeugd nu tekeningen of iets maken... wat ze achter de ramen plakken... En dan krijgen ze ook een priesje, heb ik begrepen... van een van de boemeleren van de week.
En wat gewoon heel erg leuk is, de kumpjes, schrik niet, is dat vergezag hebben. Nou, dan geven we weer dit op. Dus we hebben ook al aangegeven, want het wordt zeker metgenomen in de beoordeling. Met name dan voor Teun en Pip en Kobus, want dat zijn de 3 kinderen. Nou, dus Teun, Pip en Kobus. Kobus, dat zijn de 3 kinderen die met versierd, dus die de Wat een leuke versieringen namen. hebben. Nou, Jos. Dat is Jos. Ja, ik tel even 1 en 1 bij elkaar op. Ja, en dit dan, is Jos. hè, als dat Ja. Pascal is, dan moest Maar ik dat Jos is zien. Jos. Ja, dat klopt. dat klopt. Dat klopt. Ja. Ja. Is het voor dich niet te koud, Soe? Ik ken wel. Ja, Oké. hij zit half binnen, dus ja. Oké. Ja. Is dat tijdelijk of... Nee, dat is vast. Nee, ik heb 5 jaar geleden een ongeluk gehad met de fiets. En ja, dan ziet het er even wat anders uit, hè. Dus ik kost niet boven de piek erin zitten. Dat lukt me niet. Dat lukte net niet. Dat lukte lukt me net net niet. niet. Nee. Dus dan vooral voor die 3 nodig. Kan zich een beetje redden wel verder? Ja hoor. Ja? Ja. Want ik zoek dat er een Jos Wetselspaard... Ja, dat is een ander verhaal. Pascal heeft de deur weer dichtgetrokken toen ze zich als steady ging vermommen. En toen zag ik toch een bordje hangen, Jos Wetselspaard. Ja, Ja. maar dat is nog van wie van een Nieuwstad woont. Dat is Oké. een heel ander verhaal. Een heel ander verhaal. Ja. Ja. Is het een verhaal wat Nou, we hebben leuk is? altijd jarenlang het voeteltennistoernooi georganiseerd. En dan wordt het vaak zo laat dat ik een afkorting hou om naar huis te komen. En dat wordt dan het Jos Wetselspad genoemd. Ah, dat ging bij de mensen door de achtertuin. Zo half half. Zo erg was het niet. Zo erg was Oké, het niet. nou tot zover het verhaal van het Jos Wetselspaard. Maar wie ging dat dan, Jos? Het voeteltennistoernooi? Ja. Ja, het is een van de meest bekende toernooien in de taille van Limburg. De bedoel in het smalste stukje? Ja, Ja? we zijn van de Ja. taille van Limburg naar het Heuvelland Ja, gegaan. ja. Dus nee, dat was toen Dan moet de 15 jaar bal geleden. stuiteren. Onder andere. Onder andere. Ja, daar wordt flink gedaan afgevoeteld, ja. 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 Ja, tegenwoordig hebben ze de voetelfiets, hè? Elektrisch. Ja. Oh, Het is even- heb ik nooit opgezet. Dan word ik misschien niet gevallen. Ja, dat zou kennen. Ja. Nou, weet ik ook, want ik leunde hier net zo lekker. Oh ja, ja. Nou weet ik ook wat die beugels hier doen. Ja, dan kan Ja, ik hij me is fijn aan steeds optrekken en dan kan ik staan. Ja. Ja. De stoom, dat ga je nog wel? Ja, Ja. Ja. En ook een beetje lopen sinds kort. Sinds kort. Ja, sinds Ja. Maar het ongeluk is 5 jaar Ja. geleden. ja. Ja. Dus er zit nog 5 jaar nog steeds. Progressie in. Ja. Ja. Ik blijf gewoon, ik ga 4 keer per week fysiotherapie. En dan ga ik intermee in het water gaan oefenen. En dat wat we dan in het water oefenen, wil ik uiteindelijk op het land dan ook tot de uitvoering brengen. En dan gaan we dat allemaal oefenen. En daardoor bewegen de beentjes een klein beetje. Maar dat is keihard werken dus. Ja. Ja. En duist zich dat met dezelfde glimlach tussen nou ook? Ja. Altijd. Is dat zo'n positief hoe, ja? Altijd. Ja, dat Ja. zit er al in. Al Ja. die jaren zo gebleven. Ja. Ja. Maar Absoluut. als er dan nog al den tijd nog progressie zichtbaar is en ik denk ook vooral voelbaar is, dat sterkt zich dan denk ik enorm in die strijd. Ja, dan gaat ze ook door. Ja, nu kan ik 8 meter lopen, dus we zijn van plan om hier met carnaval een zebrapad voor de deur te maken. En dan dat ik dan tussen de groepen door oversteek om gaten te creëren tussen de groepen. Ja, Maar ja, dit dit jaar jaar was geen- niet, volgend dit jaar jaar. was geen Nou ja, Nee, het Ik toch heb een wel jaar te geoefend. oefenen. Ja, wil ik precies. zeggen. Ja. Ja, ja. Ja, ja. En dan ga je ze net zo lang mee door tot als vaartse deur op rondkent. Als Einzelganger. ik ben er blij als ik naar de spar kan lopen. Oké. Hè? Als ik dat eens zou kunnen bereiken, ja, dat is wel een doel. Ja, maar jongens, wat een schitterend hoes. Dankjewel, ja. Is dit een van de oudste panden van Te Bannet? Ja, er zijn er een paar. Die staan ook in een boek. En een daarvan is dit inderdaad. Dit is uit 1837. Heeft dit vroeger een functie gehad, omdat het wat Het harder was, deed? nee, het was vroeger echt een carréboerderie. We hebben Frossen laten vertellen. Vandaar ook de moeren die nog staan. Een ene gedeelte is echt al heel lang geleden blijkbaar afgebrand. En Ja. dat was ook een soort schuur. En daar hebben we weer, ja, zeg maar modern tintje aangegeven.
Ja. En Dus hoe lang woont je nou hier? in december 17 jaar. En Nou, we willen volle- niet weg. Nou ja, de keren dat we hier zijn geweest, ik heb altijd de indruk dat het een gezellig dorp is. Ja, is het ook. Ja, we zijn natuurlijk hier niet geboren en getogen. En we doen nog lang niet alles met. Maar zoals met Pinkster bijvoorbeeld, de meiden. En ja, met carnaval. De gelachenstem, sorry. Ja, de gelachenstem. Dus dat soort dingen wel. En het is heel gezellig. Ja. We hebben hele lieve buren. Daar zijn we echt heel blij met. Zeker ook in het begin, wie hij nog heel veel hulp nodig had en zo. Want niet alle aanpassingen, dit is pas 2 jaar geleden gekomen. Verder hebben we allemaal liften en zo in het huis. Dus Zonder vangrail, Jos. Ik ken nou naar boven en de omgang gaat gemakkelijker, moet ik zeggen. Ja. Serieus? Ja. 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 Nee, dus, nee, we wonen hier heel goed. Ja, want eerst in het begin hadden we geen lift vanuit de garage naar het huis in. En dan moesten ze me hier altijd die trappen optillen. Dat was natuurlijk een puinhoop. Dus dan ga je zoener binnen en dan met een lift het huis in. Ja. Ja. En als Nou, er weer een onbewust lift. komen, dan komt ze hier goed. Nee, dat wordt via die lift ook. Of via die lift. Ja. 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 Oké. Of via het terras, door die deuren door. En dan kan ik hier op het terras. Oké. Ja. Dus dit gebruikt ze niet heel veel. Nee. Zomers vooral, hè, met oefenen ook weer. Dan oefent er naar onder en dan ook weer naar boven. 4 keer aan de week fysio, zei ze. Ja. Maar daar ben ze iedere dag bezig, denk ik. Ja, Vind ik zelf ook. s'morgens fysio en smiddags dan gaat met studenten van Zuidhogeschool. Je gaat innovaties bedenken over dan in andere landen. Daar hebben ze een testcentrum. En dan bedenken we nieuwe dingen. Nu zijn we met virtual reality bijvoorbeeld bezig om de intrinsieke motivatie om te trainen bij de patiënten, bij de revalidanten te bevorderen. Dus dan bedenken we voor ons van allerlei spelletjes en dat werd geprogrammeerd. Maar begreep ik dat nog goed? Combineert zich die werken met die revalidatie? Ja. Ja, ja. Ja, ze zeggen altijd, ik ben projectleider en proefkonijn zit er altijd. In één! Als vrijwilliger, hè? Ja, Dat allemaal. vrijwilligerswerk. Ja. Ja.